Welkom bij Iedereen kan haken. We gaan nu stap 2 van het vest haken. En stap 1 hebben we nu klaar. Het is geen moeilijk vest. Het is gemaakt in de mossteek. We gaan nu aan de mouw beginnen. Ik heb de mouw al hier wat centimeters bijgeschreven. Maar het belangrijkste is dat je meet. Je hou hem gewoon om je eigen arm. Iedereen is anders. En daarom gaat dit niet per toer, maar gewoon meten. Ik wil jullie in ieder geval hartelijk bedanken voor het abonneren en de duimpjes omhoog. Want ja, dan weet ik ook of jullie het leuk vinden wat er gemaakt wordt. En dat motiveert mij om elke keer weer iets nieuws te beginnen. En we gaan nu verder met stap 2. En veel plezier met het kijken. We zijn nu bij stap 2 met de mouw en we gaan heel even kijken hoeveel lossen dat je op moet zetten hoor. Voor de mouw zet je 32 steken op en ja, ik heb hier nog het stukje gehaakt, 32 steken en je maakt weer eerst 3 rijen van vaste en dan begin je even kijken hoeveel opening, 1, 2, 3, 4, 5, 6 rijen van mossteektaken, dus eigenlijk gewoon een recht lapje. En dit wordt dan de mouw. En ik ga nu de mouw, die had ik al in elkaar gehaakt. Dus dan krijg je eigenlijk zo'n rand. Hier zit hij mooi tegen elkaar aan. Maar ik ben nog niet over uit of ik hem nu zo aan elkaar haak. Of dat ik het vaster zet, maar dat heeft pas te maken met stap 3. Dus we beginnen nu even de mouw, die had ik vastgehaakt, maar ik ga hem even loshalen om te zien waar ik precies gemeerderd heb. Ik heb wel precies markers erin gezet. Deze mouw is iets te lang, dus ik vind het wel fijn, want ik heb hem al geprobeerd. Ik hou hem vast, maar je moet straks wel goed meten waar wil je nu in die arms. In die armschat, ja, die hoe lang wil je je mouw hebben? Dus dat moet je goed in de gaten houden. Dat we ook de breedte hebben op dat moment als je in het armschat bent. Maar daar, ja, daar loods ik je gewoon stap voor stap doorheen. Ik zou zeggen, we beginnen aan de mouw. Zet 32 losse steken op en begin met 3 rijen vaste en 1, 2, 3, 4, 5, 6 rijen mossteken en dan gaan we weer verder met meerdere. Dan haal ik even deze mouw los en dan zie je hoe die mouw in elkaar gezet wordt. Ik heb het 30 opgezet, maar ik weet niet als jij loshaakt of die dan bij jou wel om jouw hand heen valt en past. Dus je pakt hem even goed bij het uiteind en zorgt dat je echt als de mouw er overheen komt. Dan zet je er nog 1 losse bij, want we gaan met vaste beginnen en dan pakken we die tweede steek vanaf de haaknaald. En daar gaan we vaste in zetten. En je mag gewoon 1 lusje pakken, want je krijgt toch wel een mooi randje hieronder hoor. Dus goed blijven meten elke keer. Het is jouw vest, jij moet hem passen. Als jij een wijere mouw wil of een strakkere mouw, ja, dan zet je gewoon iets minder op. Maar de eerste 3 toeren, net als met het vest, dat zijn vaste. En die keer je met 1 losse. 1 losse keer je altijd de vaste.
als het niet goed gaat, altijd zeg ik gewoon lekker uithalen. Niet met een halve draad of zo gaan haken. Lekker losjes blijven. Het heeft geen zin om door te gaan op iets wat niet goed zit. Het moet gewoon goed voelen en goed eruit zien. Kijk, dit ziet er gewoon goed uit en dit valt eigenlijk ook op het oog, hè? Je oog valt er dadelijk ook continu op en je hebt hem zelf aan, dus als je een keer ergens verkeerd gaat, dat is ook niet erg, want anders dan leer je het ook niet. Als je niks doet, dan leer je niks. Ik zeg altijd maar zo, je maakt niet uit, je blijft gewoon oefenen, oefenen, oefenen. Als je het allemaal al kan, dan hoef je ook niet te kijken naar de video's dan. Op een gegeven moment kan je dit vest gewoon uit je hoofd, want het is niet moeilijk. Het is sommige steken moet je gewoon kennen, dus de mossteek, kijk, ik doe hem één los en dan keer ik de mossteek en dan begin ik wel in deze opening en dit is toer 2 van de mouw, stap 2 van het vest, dus we beginnen al te vorderen. Je blijft gewoon, kijk, dit voel ik gewoon, die zit niet lekker, die haal ik gewoon ook los, die zit gewoon niet goed in die steek, heb ik niet op zitten letten, of dat kan wel eens, dan zit ik te kletsen. Nou, dus 3 toeren vaste en dan zie ik je weer terug. We zijn op het einde van toer 3 met de vaste, dus we pakken de laatste vaste steek, dan zetten we 2 losse en we keren het werk en dan gaan we met de mossteek en we halen de draad op, omslaan in de volgende steek en we halen de draad op en we trekken de draad door 5, omslaan door 1, omslaan in de volgende, niet in deze maar in de volgende, omslaan in de volgende steek en de mossteek, ja, die hebben we nu al zo vaak gedaan. Oh, en als je fout gaat, wat zei ik toen net, dan maak je nog een nieuwe steek, dan haal je het gewoon even uit. Of je trekt een beetje aan je draad zodat hij wat losser komt te zitten. Dit is echt een steek, je moet gewoon lekker los blijven haken. Je haaksteken moeten echt een beetje naar boven komen. En dan heb ik het hier fout gedaan, zie ik. En ik ben al meteen mijn haaknaald eruit uittrekken. Kijk, ik ben al echt met de mossteek begonnen zoals je hem in de tweede toer doet en de rest ook altijd van je haakwerk. Maar je moet dus de eerste toer elke keer de volgende steek pakken, de volgende steek, omslaan, de volgende steek en door 5. Omslaan, de volgende steek, omslaan, de volgende steek, omslaan door 5. En zo is het goed. Nu zit er in elke steek, ja, zijn het halve stokjes eigenlijk, hè? Het is wel de mossteek, maar het zijn gewoon halve stokjes die je samen haakt, insteken, draad ophalen, omslaan, insteken, draad ophalen, omslaan en weer door 5, omslaan en de volgende. Kijk, en dan zie ik dat ik het hier weer heb gedaan. Zie je? Het is alleen de eerste rij, hoor. De eerste rij moet ik gewoon op blijven letten. De volgende. En de volgende steek. Zo fijn van haken. Je kan het gewoon uithalen.
Met breien, ja, dan als ik dan ergens iets moet uithalen, dan vind ik het toch wel niet meer leuk. In de volgende steek en in de volgende steek. Dus de eerste toer pak je elke steek een half stokje. De volgende, je haalt je draad op, maar je maakt hem niet af. Je haalt je draad op en dan maak je de 5 lussen. 1, 2 en je 5 lussen. Zo hoort hij. En ik zie je op het eind weer terug. En we zijn nu op het eind. En je gaat gewoon elke steek weer pakken. En door 5 lussen. Zit niet goed. Opnieuw. Elke steek haal je draad op, omslaan, insteken, je draad ophalen en door 5. Omslaan door 1. En we eindigen de toer altijd met een half stokje in deze steek. Zo, dit is een half stokje. Omslaan. 1, 2. En dan gaan we de nieuwe toer beginnen. Kijken we even of hij allemaal goed zit. Je moet altijd eventjes terugkijken, zeker het begin. Want als je het begin niet goed is, dan, dan kan je gewoon een eindje terug met uithalen. En ik ga even kijken hoe ver we nu moeten. Tot de eerste marker. Ja, de marker heb ik een eindje opgeschoven hoor. Omdat ik al de rand met vaste hier omheen had gehaakt. Maar het is dus 1, 2, 3, 4, 5, 6 rijen. En dan gaan we weer meerdere. En ik zal het zo aan de andere kant ga je dan ook meteen meerdere. Dus als je aan de ene kant gemeerderd hebt, ga je ook aan de andere kant meerdere. En ik heb het gedaan bij 8 centimeter vanaf de onderkant. Dus 8 centimeter vanaf deze rand. Dus je kan nog even door en dan zet je de marker in bij 8 centimeter. Ik heb nu doorgehaakt tot 8 centimeter. En dan gaan we meerdere. Dus even 2 lossen om het werk te keren. En nu gaan we meerdere en dan zet je er in deze kant een marker. Zodat je weet... Boven deze steek ben ik gaan meerderen. Je moet deze film stap voor stap gewoon volgen. Dus je haakt een half stokje hierin nu. Dat is al je meerdering. En dan ga je met de mossteek verder. En normaal gesproken begin je met de mossteek. Het is gewoon eigenlijk, meerder is gewoon 1 half stokje erbij. En aan het uiteinde, of het einde van je toer, ga je dus hier ook weer, normaal eindig je met een half stokje, maar nu zet je er nog 1 half stokje in. En door de marker hier zie je elke keer van, oh, ik heb gemeerderd. Dus elke keer, als je meerdert, en dan zal ik even uitleggen wanneer je moet meerderen, want dan kunnen we nu een hele grote slag maken. Iedere keer meerder je als je 1, 2, 3, 4, 5, 6 gaatjes hebt. En dat doe je 1, 2, 3, 4, 5, 6. Dat doe je, even kijken, dit is de eerste, tweede, derde, vierde, tot 5 keer. En dan daarna gaan we iets sneller meerderen, zodat je iets meer ruimte hierboven krijgt. Dus 1, 2, 3, 4, 5 keer meerdere en dan zie ik je bij, even kijken, 35 centimeter, dan zie ik je weer terug. We zijn op het einde van de toer met het meerdere en ik heb gezegd tot 35 centimeter meerdere.
Nu gaan we dus eventjes opletten met de halve vaste. Normaal gesproken is dit het einde van je toer. Nou, mijn garen blijft even niet lekker zitten. Nog een halve vaste. Normaal is dit het einde van je toer, maar je zet er nu nog een extra op. En ik moet even leren hoe je dus moet keren, twee lossen, en hoe je begint met het meerdere met je mossteek, want je slaat nu dus dit half stokje, daar begin je de mossteek voor, dus je begint hier met de mossteek en omslaan en je gaat om het halve stokje heen en je haalt door 5. En dan kan je weer gewoon je toer vervolgen. En dus als je de meerdering hebt gedaan, dan maak je de mossteek om het stokje. Want anders kom je natuurlijk geen meerdering tegen. Dus die meerdering, die extra het extra halve stokje, daar maak je de mossteek omheen. Kijk, zie je? En dan ga je hier de meerdering krijgen. En net als hier, hier ga je precies hetzelfde doen. De mossteek maak je om het halve stokje en dan ga je iedere keer meerderen totdat je bij 35 centimeter bent en dan zie ik je weer terug. Als het goed is heb je de mossteek doorgehaakt tot 35 centimeter. Kijk, ik heb hier 35 centimeter, maar je moet wel een beetje blijven meten, hè? Want 35 centimeter gaan we nu kijken. Ik heb al een mouw klaar. We gaan nu iets sneller, even de camera omhoog, we gaan nu iets sneller meerderen, zodat je een schuinere toeloop krijgt naar je bovenkant, de onderkant van je panden, dat je hier uitkomt. En ik heb deze maat, zal ik even meten, de breedte. Hier moet je uitkomen op 47 centimeter. 47 centimeter en ik heb het hier opgeschreven en 23 centimeter aan de onderkant. Zo moet hij aan de bovenkant eruit komen te zien. Maar we zijn pas bij 35 centimeter nu. Ik bedoel 35 in de lengte. En nu gaan we hier om de 1, 2, even tellen, 1, 2, 3, 4 rijen. Daar gaan we weer meerdere. Dus nu gaan we twee keer om de vier rijen een halve, of een halve, het is een mossteek, hè? Zoals ik het uitgelegd heb in stap 1, hoe je moet meerderen. En ja, dan gaan we nog om de vier rijen twee keer meerderen en dan meet ik nog even het totaal. Momentje, ik zet je even neer. Totdat je onderaan de boord bij 44 centimeter bent. En dan zie ik je weer terug. We zijn nu tot 44 centimeter hebben we verder gehaakt. En we hebben twee keer gemeerderd. En je kan natuurlijk ook hier boven de openingen blijven tellen. Van rechts naar links. Maar je moet ook meten. En als je bij het breedste punt bent, ongeveer van 38 centimeter, ja, dan moet je hem even om je eigen arm heen leggen en kijken of je dan iets meer kan gaan meerderen. Maar ik heb dus om de twee rijen ben ik weer gaan meerderen. Ja, die markers horen aan de zijkant te zitten hier. Zo. Ik heb om de twee rijen dan verder gaan meerderen en dan moet je die afstand hebben van ongeveer 47 centimeter. Is hij breder? Maakt niet uit, want je moet hem straks nog inzetten. Dan kom je er altijd wel weer uit. Maar je moet wel meten dat deze bijten, die moet gewoon in je mouw passen. Dus in het gat waar je je mouw in moet haken. Maar nu ga je dus verder. En dan moet ik even weer die lengte meten. Nu ga je verder tot
52 centimeter. En dan zie ik je weer terug. Als het goed is ben je nu bij 52 centimeter en dan kan je nog één toer hier boven haken, dus die laatste toer. En dan gaan we bij de mouw aan de rechterkant en natuurlijk ook aan deze kant hier gaan we minderen. En ik zal even uitleggen hoe je dat doet. Als je hier dus aankomt en je wil dus minderen, dan neem je je draad mee met vaste naar de marker. En dat zijn, en dan ik tel altijd deze gaatjes, 1, 2, 3, 4 tot de marker. En dan zet je 3 losse bovenop. En ik zal het even voordoen. Je bent dus bij die 52 centimeter. Je sluit de laatste steek en je draait je werk, je mouw. En dan gaan we nu hier die opening of die ronding maken. Maar omdat we 1, 2, 3, 4 moeten overslaan, dan zetten we even een marker in. Gaan we nu niet met 2 omhoog met keren, maar met 1. Dus we pakken 1 losse. En dan zetten we in die hoek hier een vaste. We halen de draad op. We halen nog een keer om. En we halen door 2. En dan kan je je draad gewoon meenemen. We zetten weer in die opening. Je haalt je draad op. Nog een keer omslaan. Door 2. In de opening. Je haalt je draad op. Nog een keer omslaan. Door 2. Gewoon lekker losjes. Gewoon alles lekker losjes. Je hoeft alleen maar je draad mee te nemen. Dan waar de marker zit nog één keer een vaste. En dan zet je 2 losse op. En nu ga je weer gewoon de mossteek haken. In die opening. En vast. Zie je? Dan ga je hier... neem je draad mee met vaste en dan ga je met 2 losse omhoog en dan ga je weer de mossteek maken. En dan pak ik even weer het voorbeeld erbij. En dat doe je zo iedere toer. Maar nu ga je geen 4 naar links, maar je gaat er 1 naar links. En bij de volgende, kijk, neem je hier 1, 2. Dus je doet het 1 keer, de eerste keer 1. Zie je het nog? Even kijken hoor. Ik zal nog even de camera goed erop zetten. Vanaf de hoek doe je 4. Dan zet je marker in. Dan ga je met 2 losse omhoog en dan maak je deze toer af. Aan de andere kant doe je precies hetzelfde. En dan bij de volgende toer, daar sla je, pak je de volgende opening. En daar zet je marker in en daar ga je weer met 2 losse omhoog. En bij de volgende, daar ga je weer eventjes een vaste tussen zetten, zie je? Hier zit een vaste en dan ga je weer met 2 losse omhoog. En dan ben je bij 59 centimeter in totaal. En totaal bedoel ik mee, je legt dan eventjes je lineaal, ja ik leg altijd mijn lineaal neer. En dan ga je meten en dan is het vanaf onder de boord... Tot de derde marker is het 59 centimeter. En dan zie ik je weer terug. Als je klaar bent met de 3 rijen minderen, zowel links als rechts of rechts of links, dan ga je nog 4 centimeter omhoog. Je bent bij 59 centimeter en je gaat nog 4 centimeter omhoog tot 63 centimeter. Gewoon recht, recht omhoog tot 63 centimeter en dan zie ik je weer terug. We hebben nu doorgehaakt tot 63 centimeter en kijk, bij de zijkanten heb je dus 1, 2, 3 keer geminderd en daarna tot 63 centimeter doorgehaakt. Vanaf de onderkant boord, dus 63 centimeter. En dan gaan we nu weer iedere rij 1 steek minderen, 1, 2, 3 en dan, dit is het laatste, sla je 1 steek over en dan ga je nog weer een rij doen.
Maar als we hier zijn, dan zie ik je weer terug. We zijn nu bij 67 centimeter en je gaat nu een marker zetten in het midden van je mouw, dus je telt van rechts naar links de aantal steken. Dan gaan we weer afkanten. We gaan er 4 aan elke kant, rechts en links afkanten, en ik doe even met je mee, dus ik zet heel even de camera goed. Momentje. Je hoeft nog maar 3 rijen, dus je gaat nog minderen. 4 steken, je steekt in en je doet een vaste, en je pakt in de volgende opening weer een vaste, dus 2 en dan nog een vaste, 3 en dit is 4, en dan ga je weer de mossteek doen. En dit is een marker, is gewoon om even te kijken waar het midden zit, hoor. Dus daar kan je gewoon doorheen, dat maakt niet uit. Dus even een markertje voor aanknopingspunt. En dan haak je door, even kijken hoor, dan laat je 1, 2, 3, 4 open en dan zet je hier weer een marker in. En dan zie ik je hier weer terug dadelijk. We zijn nu bij de marker. We doen nog 1 mossteek. Die sluiten we. En we gaan het weer keren. We gaan nu niet nog een half stokje maken. We gaan het weer keren. En je weet dat je rode marker, of tenminste bij mij is de rode marker, is het midden. En we hebben net hier 1, 2, 3, 4 steken al afgekant. Dus die moeten we nog wel even een marker inzetten. Anders kom je niet goed uit. En nu hoeven we nog maar tot het midden af te kanten. Even kijken hoor, dit is 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Nu gaan we nog 2 afkanten aan elke kant. Dus we pakken 1, 2 vaste. Dit is weer het afkanten. En dan gaan we nog de mossteek doen. En dan hou je de rechtse kant nog in de gaten. Want dan moet je ook natuurlijk nog 2 afkanten. Even deze in de gaten houden, want dit is de marker waar je afgekant hebt. Dan nu nog 1, 2. En dan zijn we op het eind. Dus dan zijn we al 1, 2. Deze tel je nog mee. Dus 1, 2 mossteken moet je nog zetten. 1. Ja, dit is 1 mossteek, 2 gaatjes. Dus 1, 2. Ik zet er nog 1 mossteek op. Ik kijk even of ik hier zo in het midden goed uitkom. Want deze rij is eigenlijk alleen maar het soort kopje van de bovenkant van de. Ja, ik haak toch even door tot de marker. Het kopje van de mouw is dat. Dan ga ik hem heel even plat leggen. Dan zie ik je zo terug. Ik heb nu de mouw even plat op tafel gelegd. En je ziet hier het middenmarker. Dit is het midden van de mouw. Ik kom nu op 70 centimeter hier bovenaan. Dus we kunnen naar stap 3. Maar ja, dit was dus stap 2 van de mouw. Van het vest. 1, 2, 3 vest. En ik zou zeggen, ja,
blijf het kijken, tot de volgende video. Duimpje omhoog als je hem leuk vindt. Hieronder staat mijn foto, graag op klikken om te abonneren. Dan zie je ook elke keer wanneer een nieuwe video is geüpload. Dankjewel.